Rusland, stad Veliki Novgorod. Sint-Nicolaas-kathedraal aan die handelskant. Verdrink in die grond tot bij die vensterbanken. Die tempel is opgegraven en een laag grond van zowat 1,5 meter is. Dit kan gezien worden dat voor die uitgraving zit hier die siedeur effens uit die grond gesteekt. Die hoofdgang naar die tempel. De stoep met trappen is gebouwd. Aan die kant is daar een extra kamer met zijn eigen ingang. Die gang naar die deur moest uitgegraven worden. John's Church aan die handelskant. Die kerk heeft 2 verdiepings. Die deur is ongemakkelijk gemaakt, een boven die ander. Moderne metaaltrap naar die tweede verdieping. Dit is hoe St. John's Church lijkt van die oorkant af. Venster is van die bovenste deur. Die versiering wijst dat hier voorheen een deuropening was. Wil het niet die deur naar die eerste verdieping opgegraven niet. Die deuropening was met baksenen versperd. Kerk van Dmitri aan die handelskant. Zij het ook in die grond gevallen. Die deur en venster was onder grondvlak. Hieronder kan jij die geblokkeerde vensteropeningen van die eerste verdieping zien. Dit is duidelijk dat dit niet tijdens constructie bedoeld was niet. Nabi is die kerk van Clement. Hier die kerk is ook opgegraven. Zowat een halve meter grond is verwijderd. Maar dit was niet genoeg niet. Die deur is niet tot zijn volle hoogte uitgegraven niet. Jij moet ondertoe en hard bukken om zo deur te komen. Die kleine deur past niet bij die grote tempelgebouw niet. Kerk van St. George, hoofdwestelijke ingang. 2 deuren, een boven die ander. Die trap en landing van die tweede verdieping is van moderne beton gemaakt. Die grondvloerarea is 1,5 meter onder grondvlak. Moderne betonblaaien is daaronder gelegd. Die muren van die put is uitgevoerd met klip en baksteen. Maar die deur is nog laag, wil het dit niet helemaal uitgegraven niet. Daar is ook een diep gat aan die zuidenkant van die kerk. Om bij die deur in te gaan moet je met die trappen afgaan. Ik wijs die vlak van die grond met mijn vinger. Dit is waar die gras gegroeid is. En dit is een betonplatform waarna ons van die westenkant gekijken. Dit is waar die grondvlak was. Langs hierdie lint. Bijna die hele deur is begraven. Net die bokkant van die deur steekt boven die grond uit. Uitzicht vanaf die altaar. Dit is die grondvlak. Die wit pleistermuur was hoger als die oppervlak van die grond. Die bruin areas was ondergrond. Die noordelijke ingang van die kerk was ook ondergrond. Die deur is opgegraven en muur is gemaakt, zodat die aarde niet verkrummelt. Wat het in antieke Novgorod gebeurt. Waarom het die eerste verdiepings van kerken ondergronds belandt.